Het is een minder bekend gewas in Nederland. Maar de 24-jarige agrariër Wilco Romeijn uit Biddinghuizen durfde het aan om op Flevolandse bodem zoete aardappelen te telen. Hij heeft samen met een vriend 5000 kilo zoete aardappel geoogst. Het is hem nog niet gelukt om een afnemer te vinden, maar hij heeft alle hoop dat de oogst wordt verkocht. Het begint steeds populairder te worden. Het is een superfood en het is ook gezond. En dus steeds meer mensen krijgen interesse in het product. Steeds meer mensen die krijgen er kennis van. En willen dat toch eens een keer gaan proberen. Kookprogramma's spelen erop in. Zo proberen wij er met de teelt erop in te spelen. Wilco Romeijn begon vorig jaar met de teelt van zoete aardappelen in Flevoland. Volgens hem is het een leerjaar geweest. Nederland kent namelijk een ander klimaat. De gewenste temperatuur voor de teelt is 15 graden of warmer. En dat betekent dat het groeiseizoen van zoete aardappelen in Nederland kort is. In 2015 zijn Martijn, een vriend van mij, en ik naar Australië geweest. Daar zijn we in aanraking gekomen met het gewas. Toen we op een gegeven moment terug waren in Nederland, zijn we meer informatie gaan opzoeken over het gewas, want we kenden het helemaal niet. Het was onbekend voor ons. We wilden wel eens weten hoe het geteeld moest worden. We hebben heel veel informatie ingewonnen. En we zijn toen tot de conclusie gekomen dat we toch eens een keer moesten gaan proberen in Nederland. Romeijn en zijn compagnon moesten met de hand planten en oogsten. Dit komt omdat zij nog geen machines hebben voor dit specifieke gewas. Hij is tevreden over de kwaliteit van de oogst en hoopt de komende jaren verder te gaan met de teelt. Ja, dit jaar is het gelukt. Vorig jaar hadden we een wat kleinere oogst. Na dat jaar hebben we een heel aantal verbeteringen doorgevoerd, zowel teelttechnisch als de opslag. En dat lijkt zijn vrucht af te werpen.